Hey, vandaag gaan we naar de oer naar onze nek. Mogen we zitten op een stoel, bijvoorbeeld achter in een bureau. Als je hem dan trek je oer nog op, laat je arm zagen en als je hem doet en laat ze vol. Je moet dat een paar keer doen. Je oer nog optrekken en weer laten vol. Nog laatste keer en anders doe je op stop en doe je het een paar keer nog en laat ze vol. Best dat je zit, zorg je dat je goed zit. Dat je zwanen zit. Met een zwanen lange rek, met je oren liggen, naar beneden. Niet te veel met je borst naar voren. Gewoon zwanen recht zitten. Toen ben je eerst je oren oog hebt trekken, stuf oog hebt trekken. En dan ga je met die oren nog van achter. Rek je ermee naar beneden. En duw je hem ook naar voren. Eigenlijk draai je grote cirkels met die oren. Maar je gaat omhoog, naar achter, naar beneden en naar voren. En je doet dat maar met die oren tegelijk. En waarom doen we dat? Ga ik zeggen, draai je rond met je oren. Ga je zeker de stijgen die je niet er doet of de stijgen die zeer doen. Eigenlijk de stijgen waar je het meest deugd van hebt, gewoon overslaan. Dus draai maar een keer rond. Dan doe je hetzelfde aan de andere kant. Je trekt je oer op. Houd ermee naar van achter. Houd ermee naar beneden. En weer naar voren. En nog een keer. Probeer al de kanten mee te pakken. Al de kanten te doen. Ja. Laatste keer. Oké. Dan gaan we verder. Gepakt. Boven je hoofd. Je hand vast. Hè? En je probeert je arm zo naast je oren te doen. En je rekt. Je trekt er een beetje aan. En je probeert die kant van je nelletje tot aan je heupen zo lang mogelijk te maken. Zo lang mogelijk te doen. En haast hem ook. Te mak in. Te mak uit. Ja. Dan pak je de arm voor je. En je pakt of aan je hand vast. Of je arm. Of misschien wel over je ellebogen. En je rekt zo ver of je kan. Maar niet forceren. Nee, we zijn daar weer. Moet deugd doen. Ja. Als je er genoeg van hebt. Wissel je van kant. Dus van mijn andere arm omhoog. Pak je hand vast. En je rekt. Je maakt die kant zo lang of je kan. Ja. Dan ga je met die arm naar van voren en trekt aan je hand of aan je arm of over je ellebogen. En rekt een keer goed. Heel je oren. Lukt dat een beetje? Oké, dan kom je weer. Dan moet je met die ene arm gestrekt naar voren. En maak de vust. En dan ga je met die arm omhoog en bijspelen. Open je vinger per vinger. Tot je heel handig van achter zit. Je kunt ook meekijken. Kijken wat hij doet. En dan keer je weer met je hand. En vinger per vinger gaat die vust weer toe. Dan nog een keer doen. Geopend. Uit gemak. Naar boven. Schun. Naar achter. En zo weer een keer. Vinger per vinger. Maak je weer een vust. Dan doe je hetzelfde aan de andere kant. Maak de vust. En vinger per vinger. Ga je naar boven. Naar achter. En een keer weer. En vinger per vinger. Maak je weer een vust. Nog een keer. Omhoog. Hele handen van achter. En dan keer je weer. Vinger per vinger. Ja. Goed. Dan moet je arms alle twee open doen. Ga je naast het. Rek ze open zo ver of je kan. En ga je thuisend. Breng ze naar voren.
En ademen weer naar achter. Uitademen. Breng ze mat open naar voor. Openen naar achter. Uit naar voor. Nog een keer. Goed op stop doen. Zelf een beetje duren doen. Dan doe je zo om, gewoon om, zo naar rechts. En dan ga je nog meer naar van achteruit. Gewoon om. En dan zo. Probeer je dat ook een paar keer. Zo ver mogelijk openen. Weer een keer. Probeer je oren niet te veel op te trekken. Probeer ze zo in een leeg te doen. Nog laatste keer. Openen. Weer. Dus uit je keer alles goed los. Goed, we gaan naar de nekken. We moeten mijn kinderen op beneden gaan. En gewoon op het gemak een beetje zitten. En de achterkant van je nekken recht. Als je meer wilt, kun je met je hand verstrengeld op je achterhoofd. Laat je ellebogen hangen, laat je hand rusten op je hoofd. En dan zo rek je je nekken. Zolang of je wilt. Je kunt op stop doen, duwen en voort doen. Of verkeerd doen. Weer open, maar ik goed. Met je hand op je achterhoofd. Ellebogen, oren naar beneden. En duw maar met je hoofd in je hand. Ja, dan kom je weer met je arms. Dan moet je met je één oor naar je oren toe. Als je even wat voelen met een kant en naartoe moet gaan. En dan rek je de ene kant van je nek. En je kunt dan gewoon blijven zacht liggen, je schoren, dat ze rekt. Als je meer wilt, kun je die arm van die lange kant wel laten hangen. Of als een op zitten. Rekt je nek. En dan hang je eigenlijk met je arm aan je oren. Met je oren aan je nek en rekt. Wil je van boven ook nog rekken, kun je met je hand over je hoofd. Heel voorzichtig. Nog een beetje meer rekken. Zachtjes, hé. En dan kom je weer. Dan probeer je hetzelfde aan de andere kant. Ga met je oren naar je oren, niet met je oren naar je oren. En rekt. En misschien is dat genoeg voor jou, moet je echt niks meer doen, is dat genoeg? Dat is voor mij ook goed. Als je wilt, kun je je arm laten hangen. Heel laten hangen. Een beetje naar van voren gaan, naar achter. Kijk wat dat er het meest terug doet bij jou. En eventueel ga je dan met je arm over je hoofd, voor nog meer te rekken. Je mag dat doen, je moet dat niet doen. En dan kom je weer. En tot de laatste bewegingen die je nog kunt maken met je hoofd, met je nekken, is draaien. Dus je draait je hoofd op zit. Zo ver als je kan. Dus oren liggen. Als je wilt, kun je dan heel voorzichtig met je kinnen naar beneden gaan. Weer op zit kijken. En als je wilt, doe je dat ook een paar keer. Heel voorzichtig. En als je er genoeg van hebt, draai je hoofd aan de andere kant. Ver of je kan, oren liggen, alles los. Blijven ademen. Draai een keer met je kinnen naar beneden. Weer rechten. Heel op het gemak. En dan keer je gewoon weer. Zit alles goed los nu? Goed, dan gaan we nog een paar oefeningen doen met de riemen. Je pakt de riemen, een sjaal, een broek, het is met gelijk wat. Je zorgt dat je het wat hebt, dat je je aanpakken. En dan moet je met die riemen. Je
Pak hem weer door je oren. Je moet hem zo wit pakken als je wilt. Houd ermee omhoog. En in plaats van je oren op te trekken, duw ze naar beneden. Zo ver als je kan. Rekt gewoon alles zwannen open. Niks forceren. Dat is een oefening die je gewoon deugd kunt doen. Dan moet je, weer ga je er genoeg van hebben. Pak die riemen zwannen vast. De arm op beneden, liefst in de arm. Even die oren. Met de andere arm ga je naar beneden. En weer ga je recht. Gaat dat wat voelen. En met de arm die naar beneden is, probeer je zo ver mogelijk naar achter te gaan. Als het niet goed voelt, pak die riemen een beetje widder of een beetje dichter bij elkaar. Het komt goed. Dat kun je ook aan de andere kant doen. Ga naar beneden met een arm, een andere arm buig je en rekt. Gestrekt, verbogen. Probeer een beetje te zoeken. Je kunt ook spelen met die riemen. Met 2 gestrekte arms probeer je omhoog naar beneden te gaan. En houd je arms alle 2 gestrekt. En dan keer je weer. Met je riemen nog weer pakken. Dan ga je ermee omhoog en dan probeer je te draaien naar van achter. Naar beneden. En dan keer je weer. Probeer je langzaam weer omhoog en naar voren te komen. En moet dat nog een keer doen. Ga ermee omhoog. Arms gestrekt. Draai ermee naar van achter. En weer. Als het niet lukt, moet je riemen gewoon weer pakken. Als het stif goed lukt, pak hem een beetje nauwer dan. Je probeert te zoeken wat je kan en wat dat er deugt voor jong en voor je oren. Het is niet de bedoeling dat je spit krijgt van je yogales. Laatste keer nog. Ja, voilà. Goed, goed, goed. We gaan het toch laten. Wat je nog kunt doen is gewoon een beetje naar voren leunen met je arms. Met je hand naar van achter en dan een keer goed rekken. Eigenlijk kun je dat ook doen bij je rechte staat. Dan ga je er nog meer deugd van hebben. Maar goed, ik kan het dan erover laten. Allee. Tot in de goed. Salut.